hago la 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 la. Yo gasten en welkom terug bij een nieuwe FIFA 16 Ajax Career Mode. Ik heb een goede. Het is nu namelijk zaterdag 14 oktober. Mijn laatste opname. Of oktober, hoor mij nou, 14 november. Mijn laatste opname was op 31 oktober. Ik heb een goede 2 weken geen FIFA gespeeld. Goh, heerlijk. Ik zou het hier nogmaals even uitleggen. De reden dat er zo weinig FIFA is, is omdat ik een beetje klaar ben met FIFA content maken. Ik heb ruim een jaar, bijna ongeveer iedere dag FIFA geüpload. En ik weet niet, het is gewoon voor mij wat saai geworden om te doen. Dus ik speel heel weinig. Ik ben gewoon andere dingen aan het doen. Dat is het eigenlijk. Maar goed, we gaan wel weer door waar we gebleven waren nu. We gaan even kijken. Spitsen. Ik heb wat gasten uit de reacties, wat spelers uit de reacties gehaald. En ik ga eigenlijk, ik ben op zoek naar spelers die ik kan lenen. Vooral. Zijn contract verloopt. Ik kan niks trouwens. Ik kan alleen maar informeren, maar ik kan niet kopen of huren. Ik ga wel informeren dan bij die gozer. Ik wil eigenlijk het liefst huren, want we hebben Milik. Dat is de topscorer, die wil ik niet gelijk op de bank drukken. Ook al loopt het niet heel lekker om de topscorer nou op de bank te zetten, is een beetje apart. Verder zag ik ook een reactie van haal geen aanvaller, want je hebt Milik, Sanogo en Mounir. Mounir is officieel een rechtsbuiten. En Sanogo ben ik niet echt van plan te gebruiken. Ben ik eerlijk in. Dus vandaar. Verder Niang stond in de reacties. Kan ik ook... Waarom kan ik niks? Oh, tuurlijk. De transferperiode is nog niet begonnen. We zitten daar in de buurt. Maar hij is nog niet begonnen. Wat probeer ik in godsnaam te doen? Dus ja, dat. 11 miljoen. En Bas Dost is... Oh ja, Dost stond ook in de reacties. Daar heb ik ook gewoon naar geïnformeerd al. Even stoppen met simuleren. We gaan trainingen doen. We hebben hier wat updates. Yada yada yada. Zo. Simuleren. Hopelijk gaan ze omhoog. Allemaal gewoon keihard. Maar dat zal wel meevallen waarschijnlijk. Ja. Nou goed. Prima. Wat ik ook ga doen is mijn mailbox legen. Want er komen nog genoeg berichten in. Als de transferperiode begint. Tenminste, dat vermoed ik. Ik vermoed dat er echt nog zat berichten komen. Er komen nou alweer wat bij. We stoppen simulatie. Oh, kijk eens aan. Blessure? Wie? Zinkgraven. 5 weken. Doe normaal, man. We hebben belangrijke dingetjes. Scout updates. Oh, chill. Maandelijks verslag jeugdteam. Laten we eens even een kijkje nemen. Kunnen we iets droppen? Jij mag weg. Jij mag weg. Jouw potentieel is ook gedaald. En... Ah, voor de rest ziet het er nog redelijk uit. Nou, Zinkgraven die zien we dus voorlopig niet. Dit kan weg. Die kan ook weg. Scout update. Laten we eens even checken. Krijgen we nog wat binnen? Ah, die is wel interessant. De rest valt tegen. Dus afwijzen, afwijzen... Afwijzen en hem contracteren we. Zo, dan de volgende. En... Oh, hij heeft wel mooie dingetjes. In principe, jij mag wel weg. Die 2 van 94 wil ik wel hebben. Zo. En hem scouten we nog wel even door. En dan de... Zo, kan deze ook weg. De laatste scout update is... Ah, die hebt er maar eentje die ik echt wil. En dat is deze hier. Oh, team zit vol. Nou, pech. Dan scouten we ze allemaal gewoon even door. Oké. Zo, transferperiode is weer begonnen, geloof ik. Ja, hij is begonnen. Oké, nou kunnen we dus... gaan pogingen gaan doen. We gaan hem huren. Dat was de bedoeling. Ik wil geen geld uitgeven. Dat is de bedoeling. Een spits zonder dat we gaan besteden. Gewoon als backup achter Milik. Dus dan doen we... Nou, doen we een korte uit... Nee, gewoon 1 jaar. Hartstikke idee. Zo.
Even kijken wie we nog meer willen. Jou zou ik wel willen voor 1 jaar. Hoppakee. Deze gast heb ik zelf opgezocht, maar die zou ik ook wel willen voor 1 jaar. Zo. En even kijken hoor. Hem had ik best wel willen halen, maar die kunnen we niet halen, want die is net van team veranderd. Misschien als we Embolo kunnen huren, zou ik ook prima vinden. Ik denk niet dat we hem kunnen huren, die willen liever dan gewoon een geldbot, waarschijnlijk. Maar goed, we gaan kijken of we iets uit kunnen slaan, we zien het vanzelf. En misschien krijgen we nog wel bijzondere aanbiedingen. Even stop met simuleren, dan doen we even de training. Ik heb wel last van mijn keel, dus als ik een beetje raar zit te kuchen en te doen, dat komt daardoor. Dragowski is weer 1 omhoog, chill. Super chill zelfs. Nou, dan verder nog niks bijzonders. Nog geen... Ah, daar komen wat berichten aan. Geaccepteerd en afgewezen. Ik had al verwacht dat die werd afgewezen. Atletico Madrid accepteert. Chill. Heel chill. En we gaan nog even wachten op de andere berichten. Santos wijst af. TT wil meer salaris. Ah, dat kunnen we hem geven. Dat is geen probleem. Hoeveel zou die gaan eisen? 40.000. Ah, maar hij wil dan wel direct 2 jaar erbij tekenen. Dat mag. Dat is prima. Je bent toch namelijk belangrijke speler eerste team. Dus dat is goed. Dat mag allemaal. Dat gaat hij wel accepteren. Ik verwacht dat dat wel goed komt. Dan hebben we hier weer wat bericht. Transferaanbieding of Schöne. Dat is nou, niet naar ADO Den Haag. Ik gun hem best, aangezien hij bij mij op de bank zit. We hebben El Ghazi, daarachter hebben we Manier. Dus daar kunnen we mee vooruit met de toekomst. Maar ik ga niet naar Den Haag. Daar ga ik hem niet naartoe sturen. Nope. Helaas. Oké, en AC Milan gaat ook akkoord. Nou, Niang had ik uit de reacties en deze gast had ik zelf gewoon gevonden. Dus ik ga dan voor Niang. Die gaan we accepteren. Zo, dan hebben we dus een spits erbij op leen, op huurbasis. En jij kan wegblijven. Hou doe. Zo. Dat is gefixt. Verder hadden we niet echt iets nodig. Want ik wil het team niet te veel veranderen in 1 seizoen. En dit ziet er prima uit. Boys, die ga ik even te huur zetten, voordat ik dat vergeet. Oh, god de god. Die minuutjes waardoor je heen vliegt. Hoppakee, en dan staat Boys, waar sta je? Daar sta je. Toevoegen aan leenlijst, hoppakee. Succes als je wordt verhuurd überhaupt, dat is nog afwachten natuurlijk. Over dat nieuwe contract, oh god, daar gaat het komen. Ik moet je maar bedanken voor de aanbieding, maar ik wil op dit moment niet vastleggen. Ik moet nog beslissen waar ik volgend seizoen wil spelen. Ik was er al bang voor dat zoiets zou komen. Toen ik die naam tevoorschijn zag komen. Van, hey coach. Nou, dat is mooi balen. Heel erg balen zelfs. Van der Beek 1 omhoog. Lekker bezig. Milik wil ik naar 80 trainen. En dan gaan we Milik eruit halen voor Nouri. Dan gaan we Nouri trainen. Oké. Zo, gaat er nog wat komen? Ja, transferaanbieding. Dragowski, die hebben we net. Oh, en die is populair. Heel populair. Maar die gaan we echt niet wegdoen. Afslaan, toekomstige wijzigen. Weigeren. Wijzigen? Wat? Zo, even mijn mooie mailboxje legen. TT, waarom stel je me eigenlijk zo teleur? Manchester City hoopt Benzema te tekenen. Zo. En dan hebben we hier Boys. Kijk. Verhuurd worden. Prima. Ga maar. Ga maar. Dat is goed voor hem. Komt hij hopelijk aan spelen toe en zal hij groeien. Want dat is toch wel belangrijk. We hebben hier wedstrijddag tegen PEC Zwolle. Ik zit het even. Zal ik simuleren of zal ik spelen? Ik ga hem spelen. Ja, ik ga hem wel spelen. PEC Zwolle is wel een leuk team. Ik verwacht niet dat het goed gaat.
aangezien ik echt heel lang geen FIFA meer heb gespeeld. Sinkgraven gelanceerd, dat is wel balen. Ah, we hebben Niang nu. Ik had Nuri ook wel mee kunnen nemen, anders. Even kijken. Nuri nemen we niet mee. Toch niet. Nou, ik denk dat het eigenlijk wel goed staat. We hebben Ziyech nog. Dat is prima. Younes. Schöne. Zo staat het goed. Laten we gaan spelen tegen PEC Zwolle. En waarschijnlijk gaat het heel slecht. Maar zoals ik al zei, we gaan gewoon ons best doen. En we zien wel hoe het loopt. Let's go. Oké, daar gaan we. Ajax, PEC Zwolle. En we gaan gewoon beginnen. Hier is Elga. Oh, paas hem terug. Tete, geef hem voor. En keeper. Oh, maar we zijn nog in balbezit. Hier is Milik. Die schiet in de handen van de doelman. Hier is Fischer. Fischer, kunnen we iets? Hij schiet in de handen van de doelman. En hier is Bazour. Milik buitenspel. Ja, dacht ik al. Maar ja, hij rondt ook niet af. Dus maakt niet eens zo heel veel uit. Maar dit is El Ghazi. Kom op, schieten. Ik had misschien moeten kappen of zo. I don't know. De hoek werd lastig en die verdediger was fucking snel. Hier is El Ghazi. Pasen naar Tete. Tete die gaat naar het midden, naar Gudelje. Gudelje naar Milik. Schot wordt geblokt, dan hebben we dus een corner. En daar staat El Ghazi weer klaar. Dat moet echt. Dan ga ik ook een keer aanpassen. Gudelje nu. Eens kijken of we er iets uit kunnen halen. Dat is voor de doelman. Die komt natuurlijk weer ver uit. Slim. En dan is de aanval alweer voorbij. Oké. Blijkbaar is dat een vrije trap waard. Ik vond het niks aan de hand. De tackle was sowieso nog op de bal. Want we haalden de. We blokten een paas. Maar goed. Oké, het is rust. Ze hebben gelukkig niks uit die vrije trap gehaald. En het is 0-0. Oh, ik wou zeggen, dat is een vrije trap. En vanaf die hoek gaan we de bal voorgeven. Eens kijken wie er klaar gaat staan. En dat is El Ghazi. Oké. Dat doen we met Gudelje. Als ik al zei, we gaan hem voorgeven. Hopelijk halen we er iets uit. En keeper zit erbij, helaas. En nog wel balbezit hier. Kunnen we schieten? Ja, maar dat gaat naast. Hier is El Ghazi. Oh, nu ruimte. Oh! Penalty, wauw, oké. Ik twijfelde een beetje of hij hem zou geven of niet. Ik twijfel ook of het wel terecht is of niet. Maar hey, ik neem hem. Ik neem hem. Milik die hier klaar staat. Gaat hij ons naar 1-0 schieten? Dat is de vraag. Hij is in het groen. We gaan naar links. En hij scoort. 1-0 door Milik. Via de penalty. Penalties zijn nooit mooie doelpunten. Dus dat zeg ik dit keer even niet bij. Van hey, mooi doelpunt. Maar het is een doelpunt. En we staan voor 1-0. Hier is PEC Zwolle. Schot geblokt. Goed. Hier is Younes. Gaan hem voorgeven. En keeper zit ertussen. PEC Zwolle nu in de aanval. Ze geven hem voor. We koppen weg. Younes aan het sprinten. Bouwt bal, nou voorgeven, doet dat. Klaassen in de handen van de doelman. Een schot. Gaat naast PEC Zwolle op zoek naar een late gelijkmaker. Maar het ging gelukkig naast. En ik verwacht dat die scheids nou wel gaat fluiten, hoop ik. Nee, nog niet. Wat de hel, het duurt lang. Ja, daar is het. En zo winnen we klein met 1-0 van PEC Zwolle.
Lastig, heel lastig. We hadden wel meer kansen. Had ik meer balbezit. Onze afronding moet gewoon eigenlijk nog steeds wel beter. Maar hey, winnen is winnen. Aangezien ik in het begin lang was met die transfers, hou ik het bij één wedstrijd in deze video. Vond je het wel leuk? Zou ik zeggen, laat bij deze... Oh, we hebben een berichtje, die ga ik even checken. Dat is niks bijzonders. Nou ja. Zeggen, vond je het leuk? Laat een like achter en deel deze video. Dat kan mij enorm helpen. Ik bedank je voor het kijken en de support. En ik check jullie de volgende keer weer. Laters.